zich gemobiliseerd. Mark Rutte is nogal prominent met deze tekst in beeld geweest van ja, weet wel wat je doet. En als je kiest, hou ook rekening met de standpunten in de Eerste Kamer. Ja, wat moet je er verder nog van zeggen? Wat zaait dit nou voor het provinciaal bestuur? Nou, zoals ik nu de uitslag, ik geloof dat minder dan de helft van de stemmen in Friesland zijn geteld. Dan zie je dat de Partij van de Arbeid zich behoorlijk heeft bestendigd. Dat er verlies is voor het CDA, dat er winst is voor de VVD. Ik ben van de laatstgenoemde partij, zoals u weet. Ik ben oud-gedeputeerd. Als ik een kleine voorspelling mag maken, dan denk ik dat het uitkomt op een constellatie Partij van de Arbeid, CDA en VVD. Ik vind dat ook de VVD weer terug moet. Afgelopen 4 jaar is dat niet gelukt, maar de 16 jaar daarvoor maakte steeds de VVD deel uit van de coalitie. En over aantallen, als het provinciaal bestuur zegt dat ze 200 ambtenaren overtollig hebben, dus moeten afslanken, dan zou een coalitie het voortouw moeten nemen en ook zelf een reductie moeten aanbrengen in het aantal gedeputeerden. Dat zal dus kunnen gaan van 5 naar 4. En ja, dan met deze uitslag, althans voorlopige uitslag, 2 Partij van de Arbeid, 1 CDA, 1 VVD-gedeputeerde. Dat zou mijn voorspelling zijn. Dat durf ik wel een fles whisky tussen te verwedden. Oké, en een fles whisky, mooi, waar wil je die dan verwedden? Met u? Ik drink geen whisky, maar ik neem hem om. Nou, dan krijgt u een kistje wijn van mij. Oh jee, dan heb ik toch samen niet in een wetenschap afsluiten. En ik heb me helemaal niet bezig gehouden met een prognose. Maar het is hier al even regelen. VVD zou dan maar een deputaire leveren in het college. En zat het nou lieket, wordt de VVD ook in de Eerste Kamer de grootste partij. Maar zolang of het VVD, CDA en PVV geen meerderheid hebben in die Kamer, is er toch een probleem. En dat weet ook premier Rutte. Maar het tij lieket wat te keer. De avond begon met een peiling. 35 zetels, dus niet genoeg. Inmiddels staan we op 37 zetels. Dat is er nog steeds 1 te weinig voor de echte meerderheid. Maar we zijn er al 2 omhoog. Het kan dus vanavond gebeuren dat we ook met deze combinatie van partijen in de Eerste Kamer die meerderheid gaan halen. En dat zou geweldig nieuws zijn. Ik wil hier in de eerste plaats ook felicitaties overbrengen aan de 2 partijen die vanavond grote winst hebben geboekt. En dat zijn natuurlijk onze collega in de samenwerking, de PVV van Geert Wilders, maar ook de partij van Alexander Pechtold, D66. Ze hebben allebei een prachtige avond. En laten we ook opmerken dat het verlies voor onze andere samenwerkingspartner, onze coalitiegenoot het CDA, veel minder groot is dan de peilingen tot nu toe hadden aangegeven. Ook dat is goed nieuws. Nou, de Good Night Show van Mark Rutte kun je eigenlijk wel zeggen, hè? Ja, nou ja, hij hoopt denk ik op hetzelfde als bij de Tweede Kamerverkiezingen. Dat er helemaal aan het eind toch nog net die ene zetel bij komt die hem in dit toen voor boven de PvdA uittilde. En die nu de coalitie, inclusief PVV, aan die meerderheid moet helpen in de Eerste Kamer. Want ze staan op 37, eentje erbij. Het spant er echt om, hè? 38, ja, we melden Skofkelien dat 70% van de stemmen telt wie en dat de toe al op 30 zitten. Maar nu is 30% van de stemmen telt. Nu staan ze nog heel tijd op die 30. Dus dat kan eigenlijk nog alle kanten op. Ja, maar dat kan zonder meer. En zelfs als we alle uitslagen binnen hebben, dan moet er nog heel driftig worden gerekend. Omdat nog 1 keer die samenstelling in de Eerste Kamer, dat is hogere wiskunde. Ja, nou ja, er wordt dan nou al speculeerd. Zegt je van de VVD, alle van het CDA en zien van de PVV. Maar er is eigenlijk helemaal niks van te zeggen. Nee, of nou ja, ze er net via zitten. Dat het in ieder geval wat duidelijk is dat het buitengewoon spannend is. Ja. Ja, nou, spannende jong. Ja, wordt het dan prachtig, toch nog, hè? Ja, zeker. Ja, dan hier ik wel een beetje beter, verwachten. Ja, gelukkig maar. En spannend is het zelfs hier in Friesland ik, wat die uitslagen onbelangrijk. En we hebben weer in. We gaan naar Skielge. En op Skielge wie de VVD 4 jaar verlien de grootste partij, de PvdA waar twadde en het CDA tredde. Sjen hoe het politieke landschap op het Waterland de Nova stiet.
Het CDA en PvdA verliezen, net verrassend, 16,2% en 18,4% van de stem. VVD verliest je toch ik licht, 29,2% van de stem, hinze in 2000 en nou 26,8% van de stem. FNP hier 2,3%, nou 1,8%. De SP 9,9% in 2000, 6% nou in 2011. De ChristenUnie verliest toch ik weer 2% en nou 1,7% van de stem. GroenLinks 11% van de stem daar op Skilge. Het opkomstpercentage trouwens op Skilge is 61,2% en dat is haast meer dan 9% hoger als Fjouwer-Jelien. Dan de PVV op Skilge scoort 11,1% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 0,4%. Partij van het Noorden 0,4%, 50 plus, oorloppercent. Verena Lofs, geen percentage en D66, ik daar winst 4,6% van de stem. Dan geven we naar het beeld. Op het beeld lijnen de PvdA en het CDA bij de laatste provinciale en Tweede Kamerverkiezing sticht bij elkaar, volgen toch de VVD en de SP. En de PVV wat hier landelijk zo'n de vijfde partij. Sjen wat er verloren is daar op het beeld. CDA 22,4% van de stem. PvdA 22,9% van de stem. Bloot er toch nog correct de grootste partij. VVD wint van 10,4 Fjouwer-Jelien, nou 12,7% van de stem. FNP wint er ik, 8,2% hinze en nou 11,1%. De SP bloot gelijk, maar Fjouwer-Jelien 9,2%. ChristenUnie verliest licht, Fjouweren heel wiet, nou 4,2%. En GroenLinks het hetzelfde percentage, maar die komen van 2,5% en dus in de winst van deze GroenLinks. Opkomstpercentage in het beeld is trouwens 59,6%. De PVV scoort 8,4% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 1,2%. Partij van het Noorden 0,4%. 50 plus 1%. Verena Lofs 0,1%. En D66 2,3%. En dan is de balans weer een beetje op te markt zien op het provinciehuis met Andries Bakker. Ja, toch wel verrassend, hè? Gemeente Het Beeld, de Partij van de Arbeid, die het 10% kwijtrekkert. En dat kan je toch wel weten onder het Anita Andriessen effect van Fjouwer hier waarom. Anita Andriessen die wennen in het beeld, die hebben een soort stemmen, die echt een stemmenloeker in het beeld. En dat in 2012 verzwargen dat er een heel soort stemmen naar de Partij van de Arbeid gingen. Nou is dat net zo. Het beeld verliet toch wel weer de Partij van de Arbeid maar 10%. Is heel opmerkelijk dat de partij dat kwijtrekkert. Dus zeg ik dat de FNP daar wel weer wat wint. Nemen ze weer wat afstand van de PVV als vierde partij van Friesland. Want ze stieren haast gelijk met elkaar. Dat kunnen we daaruit concluderen. Geven we dan nog even waarom naar de gemeente Skilge. Dan is het opmerkelijk dat GroenLinks daar maar 11% scoort. Liekevolle als de PVV. Die het daar ook heel goed doet. Maar ja, Partij van de Arbeid, ze blowen nog heel te goed. Had ik zeg, op dit stuit binnen precies 50% van de stemmen telt. En dan zeg ik dat de Partij van de Arbeid nog heel tijd op 11 zit maar 23%. En dat de CDA daar 2 achterlaat, maar 9 zitten. En de VVD die kijkt er 6 of zo als dat het nou ligt. En de FNP en PVV hebben allebei de Fjouwer. Dat is eigenlijk de zitverdeling op basis van de helte van alle uitbrachte stemmen hier in Friesland. Ja, de helft van de stemmen is teld. Alve zitten voor de Partij van de Arbeid. Dat is goed budget. Dat is noemen zo'n die Nijsministeer van de Partij van de Arbeid. Ingrid Wagenaar had de buurtmarkt, hè? Ja, dat denk ik. Ja, en ik had er zin aan. En je moet verwachten dat je hem voor het eerst zo'n 80 jaar de macht wil pakken? Net verwachten, wel hopen. Op basis waarvan? Nou ja, de loden die we in het veld jeden, wien vooral de laatste paar weken dachten we van, goh, nou, er zit wel een omslag in het zou wel eens wezen kennen. En nou, dat is uitkwam. Ja, want je hebt bewust een campagne viert in 2 hoeken van de provincie. Hoe zie je dat precies? Ja, het wie eigenlijk in Fjouwer hoeken opdeelt. En nou, ik zit zelf in de Zuidwesthoeken. En daar is Janne Witske de Vries gebiedsdeputaire. En die hebben wij daar inzet. Dus we hebben een heel wat campagne viert in de Zuidwesthoeken van Friesland. De Zuidwesthoeken, daar wie bij de gemeentelijke verkiezingen de CDA's nog trouw. Maar die gaan nou toch het vallen litten daar.
Nou, als die nou specifiek vallen litten had, daar wil ik geen uitspraken over doen. Maar het is wel zo dat wij als Partij van de Arbeid heel goed waarom kwamen binnen. En we zijn daar gelijk blun. En daar ben we hartstikke blij mee. Als het juist naar oren plakken, dan hebben wij het gewoon heel goed gedaan. En dan had het net voor niks geweest dat we deze campagne viert hadden. Een van de jouw Friesen liep het op Partij van de Arbeid stem te hebben. Ja, nou, dan gaan ze een goede kaart maken, daar sta ik wel achter. En hoe maakt het nou verder? Want ja, het landschap, hoe komt dat er net zo wat uit te zien? Het politieke landschap neem ik aan. Het politieke landschap, ja. Ja. Nou ja, voor een pad, als wij de grootste partij worden, dan ben je vaak wel de partij die de uitnodiging erdoor doet om met de andere partijen te praten. En wat het CDA onbelangrijk, dat is voor u in Friesland altijd een natuurlijke partner geweest. Dus die zal grif noegen worden. Nou, en daaromheen zitten een tal tegen nieuwsgierige partners. En ik denk dat wij daar zeker wel mooi in gesprek gaan. En de FNP is een hele protte neemt. En daar kan ik me wel wat bij vaststellen. Dat ik hoop dat zij een goede verkiezing draaien. De FNP met Johannes Kramer, dat is wel een wat je moet mee kennen. Als het nou specifiek om Johannes Kramer gaat, maar als de FNP op hem zelfs, dat zou misschien wel rug doen onder de uitslag. Maar ik ben net degene die er gaat, uiteraard. Dat zijn coalitieonderhandelingen. De helft van de stem is echt nog maar teld, maar het wordt een lange jongen, zag hè? Het wordt een hele lange jongen, maar als je naar zijn jongen op bed kroepen, dan sliep je heerlijk. Als winnaar ga je altijd een vreun, hè? Dat is zo, maar politiek is ik de lange adem, want het kan zo de ene kant uitslaan en zo de andere kant uitslaan. Dus dan moet je altijd maar wat nuchter in blijven, maar dit jouwt wel een heel fijn gevoel. Nou ging je hoe de steden in. Je bent altijd bekend als valjachter onder oren van de gemeente Snits. Je had ik wel als gemeenteraadwerk dienen, maar nou toch echt de politiek in? Ik heb heel lang werk gehad wat een net verenigd met in de politiek. En het schoftje dat ik het wel dienen heb ik voor de Partij van de Arbeid Green Links in de polder in de politiek zitten. Nou, dat biedt Friesland net. Maar ik ga nou werk krijgen, wel nog bij de gemeente Zuidwest-Friesland. Maar dat speelt een van het grootste pad boeten de politiek aan. Dat ik dacht, nou kijk nog een haal dwan. En misschien dat ik mijn taakveld Friese taal en cultuur. Daar lijkt mijn het wel dat ik dat oppikken kan. Maar ik dat mag nog uitmaken worden, maar daar gaat mijn het wel uit. Maar dat stedenwerk, wat spreekt daar op aan? Want je zit er dagenlang, urenlang te vergaderen hier. Waarom stap je er dan toch in? Nou, dat dagen en urenlang vergaderingen, daar ben ik net op bouwd. Ik viel mezelf in de eerste plek een volksvertegenwoordiger. Dat ik bol erop uit. En om de mensen daarin te interesseren. Maar wat ik van het stedenwerk heel mooi vind, is dat er toch een zekere distantie is naar het duistig leven. Je gaat krek over wat oorzaken. Je gaat over rondelijke waardering. Je gaat over hoe de zaken verdeeld worden. En eten, bier, vervier, zorg, onderwijs, het volgen op het merk van Friese taal en cultuur. Dat zijn toch hele grote lijnen die uitzet worden. En ja, dat lijkt het me heel mooi om daar hoe nooit te denken, om dat vorm te gaan. En dat kan heel goed als je bij een wat grotere partij zit. Want dat heb ik in de praktijk wel zien. Een grote partij kan echt het verschil maken. En dat is voor mij heel wichtig. Zijt Ingrid Wagenaar, een grote partij kan het verschil maken. En haar partij, de Partij van de Arbeid, liet het hier van de jongen een glorieuze overwinning te pakken in Friesland. Ja, een grote partij kan het verschil maken. Maar we hebben zelfs ook nog die lietse partijen die het mooi doen aan deze verkiezings. En ja, die doen het nog net al te best, hè? Nee. Ik wil zeggen, sommigen die komen uit het niets. En dus alles wat er staat aan procenten zou je als winst kunnen beschouwen. Ja. Maar in het algemeen is, als je ze bij elkaar optelt en je vergelijkt dat met de vorige, dan komt het een stuk minder uit. Nee, want hoe wordt er ongeveer stemd op deze lietse lokale partijen? Nou, ik zie iets als Vrienden Lofts. Dat is steeds tussen de 0 en de 0,3%. Nou ja, verwaarloosbaar weinig. 50 plus. Soms boven de 1% en enkele keer boven de 2%. Dus dat gaat nog. Partij voor het Noorden haalt zelden meer dan 0,5%. En Provinciaal Belang haalde wel wat meer, maar levert eigenlijk overal wel in. Ja. Als je dan zeggen naar deze nieuwe partijen, is dat dan wel een goede ontwikkeling? Dat die toch opdoeken en dat die mooi doen, dit soort verkiezings? Nou ja, ik heb er niks op tegen. En er is volgens mij ook niks op tegen. Als iemand iets wil ondernemen, politiek gesproken, en die kan zijn ei niet kwijt binnen de grotere partijen, dan begint hij voor zichzelf. Dat lijkt me ook alleen maar heel goed.
Het is natuurlijk wel zo, dat zag je al aan die debatten, als er 13 lijsttrekkers zijn, dan is het voor de mensen die er niet helemaal in thuis zijn soms wel een erg onduidelijke toestand. Dus of zeggen, voor de minder goed ingevoerde kiezer is het soms wat een handicap als er zoveel partijen zijn. En er is de praktische handicap dat dat formulier zo ongelooflijk groot is en dat je dat niet meer uit kunt vouwen in het stemhokje. Nee. Dus die laatste partijen, die kunnen mensen net Michel eigenlijk, want ze willen dat formulier niet meer uitvouwen. Ja, zo is het misschien. Ja, maar ze kunnen zelfs nooit opboksen in die grote partijen. Nee. Dat is onmogelijk. Nee. Ja, zal er in de toekomst nog meer van dit soort lietse partijen erbij komen? Ja, nou, erbij komen. Wat er gebeurt is natuurlijk dat sommigen ontstaan, proberen het 1 of 2 keer en dan verdwijnen dan weer. En daar komen weer anderen en nieuwe voor terug. Dus dat is een voortgaand proces. Het zullen er niet altijd 13 zijn en misschien ook wel eens minder dan 10. Maar het kunnen er ook best wel eens een keer 15 zijn. Namelijk precies na die keer dat kleine partijtje het wel even goed doen. Want dan ruiken ook andere mensen hun kans. En dan komen ze bij die onafhankelijke senaatsfractie. Mogelijk dat ze dan toch nog een zit krijgen in de Eerste Kamer. Dat is al nog helemaal onduidelijk. Al die nieuwe partijen die in die Kamer komen, zo'n PVV. Verroert die Kamer daar toch bot? Nou, dat de Tweede Kamer, we hebben het over landelijke politiek, sterk is veranderd door de PVV-aanwezigheid. Dat kan niemand zijn ontgaan. En ik neem aan dat, zeker daar waar de PVV een stevige aandeel in de fractie heeft, of het nog op gemeentelijk niveau is van die 2 gemeenten waar ze zitten, of straks in de provincies, dat ook verandert. Ik wil zeggen, het woordgebruik is soms wat provocerend en niet altijd even... laten we zeggen, het valt niet altijd even goed bij de anderen. En dat verandert de atmosfeer wel degelijk. Ja. Goed, Hans van der Heijden, dank u wel. We gaan weer even om naar het provinciehuis, naar Miranda Werkman. Ja, want ik praat met de PVV, maar net met de list, maar met de nummer 2, Otto van der Galien. Max Adema is er net, waarom net? Hij is ziek geweest en daar had er nog wat naweeën van, dus hij is een oerke verliezen in huis gaan. Nou goed, laten we het dan maar hebben over de uitslagen. Ik pak hem er even bij. Op basis van 50% van de stemmen 8,8%. Wat moet dat in zitten? Treien? Fjouwen? Ja, dat is tussen de 3 en de 4%. Of tussen de 3 en de 4 zitten. Hees waarschijnlijk fjouwer. Het ging er een beetje van de hele verdeling af. Maar staat het nog steeds, dan komen we op fjouwer uit. Dus geweldig, dan zijn we 4 bij de grootste winnaar. Nou, dat is ons doel. Dus wij zijn zeer tevreden. En hoe komt het nou? Ja, de PvdA is helaas voor ons de grootste worden. Daar zijn we minder tevreden over. Maar ja, de kiezer heeft altijd een gelijk. Dus wij wachten rustig af wat er gebeuren gaat. We zijn maar op de helft van de telling, dus ik kan ook nog wel wat verhoren. Maar ik denk toch wel dat dit het beeld blijven gaat. Alle partijen hebben al zo'n van wij net maar de PVV. Ja, klopt. Het is zeer spietig. Dat ze op voorhand al uitsluiten. Nou ja, dat is hun keuswest. Wij sluiten hier nu, dus wij willen met iedereen wel geerwerkje adviesprogramma verwezenlijken kennen. Het zult er nou uitzien dat je in een oppositie komt, denk ik. Ja, daar kan op dit moment nog niks van zeggen, maar die kans is aanwezig uiteraard. Hier zit van tevoren een tocht. Zou volle stemmen? Ja, ik ben zeer tevreden. Dit is iets wat wij altijd nog wel zijn dat we in deze buurt uitkomen zullen. En wij willen de grootste winnaar worden. Nou ja, dat gebeurt, dus zeer tevreden. Zeer tevreden. Nummer 2 op de list van de PVV, Otto van der Galien. Ja. Wij gaan gewoon terug. Ik heb net in de gaten Tom van Maurik van de VVD. Ik pak het briefje erbij. Ja, 15% van de stemmen op basis van de helte wat nou bekend is. Dat is fantastisch. We gaan in 2007 hier met 10,8% van de stemmen. Dus nu staan we op 15. En dan schommelt het zetelaantal nog altijd tussen de 6 en 8, zal ik maar zeggen. Waar het uitkomt, ik ben er gewoon heel blij mee. Want het is onomstreden dat wij de tweede partij van Friesland zijn. We kroepen zelfs heel dicht in het CDA aan. En dat is voor de VVD is dit een hele belangrijke dag. Klaveren zou niet schrikken als ze mij, dat worden dan 2 deputeren van de PvdA, 1 van het CDA en 1 van de VVD. Er zijn mensen die vinden het zo geweldig, die zelf het werk die nou eindeloos te filosoferen hoe het matten zo. Ik had er nog geen enkel idee hoor. En wij gaan de komende tijd uiteraard gesprekken vieren en wij zullen daar heel constructief opstellen. Maar daar maakt net te botten om bespiegelingen van. Daar wil je nog net op fruit erin? Nee, precies. Nee. Wat voor gevoel houdt je dit nou? Heel goed. En ik zit aan het eind van 3 weken. Dat begon voor mij 3 weken alleen met een politieke vijf skilgen.
in mijn eentje. Maar een hele leuke jonge fractie, een leuk bestuur. En daar hebben we de gemeenteraadsverkiezingen verlenen. En van die ben we daar de grootste partij geworden. En daar ben ik gewoon hartstikke grutsk in de bellen van het eiland. En ik op mijn eigen eiland, op Vlieland. Toen van Maurik effect waar al zijn. Ja, dat waren bij de gemeenteraadsverkiezingen hadden we 49%. Toen werden we het meest liberale plakje van heel Nederland. Dat is nou denk ik belangrijk geworden. Maar waar lieken goed nog 42% van de stemmen hellen. Nou, dat is gewoon fantastisch. Daar kun je alleen maar van dromen. Is dat dan te danken aan Mark Rutte of is het dan te danken aan Tom van Maurik? Nou, het is van een heel groot part aan Mark Rutte te danken. Ik ben een vrij beskierde persoon. Vind ik zelfs de meeste. Dat klinkt heel vreemd trouwens. Maar wij hebben een ploegmensen. Hebben een goede campagne opzet. We hebben dingen georganiseerd voor ons leden. Waar stiepen kregen van Tweede Kamerleden, van bestuurders, van partijen die bij ons West. En we hebben zocht iedereen op een fatsoenlijke manier aan te gaan om ons plakje te vinden in de debatten. En daar hebben we gewoon goed in weer. En daarnaast is er sprake van een landelijk effect. Waarbij gewoon mensen zeiden van ja, wij willen echt iets jaren. Wij vinden dat dit kabinet trom had. En ik ben geweldig blij dat Mark Rutte die had zich kreeg bekendmaken dat wij waarschijnlijk echt de meerderheid, dat de coalitie de meerderheid houdt in de Eerste Kamer. Dat is voor mij lieke belangrijk als het resultaat wat de VVD van de hier in Friesland hebben. Dat moet je rustig weten. En toch zorgen we dat aan de andere kant de linkse partijen toch het best dienen hebben. Ik vind. Zou je dat nou? Nou, ik had de mensen van de SP gefeliciteerd. Die hadden natuurlijk een dramatische periode achter de rug. Zes nou liek het komen die met 3 of jou zitten, komen die weer om. 1% van de stemmen, die pak ik er even bij. En nou, daar had ik ze me gefeliciteerd. En ik het zin zijn, ik hoop dat je hem een goede periode draaien. Ik vind het echt leuk dat D66 en GroenLinks, dat D66 erin komt. Daar hebben wij als VVD vaak echt wat mooi. Een mooi fris, wat links, dat liberaal lood. Dat kan Friesland ook best broeken. En de ChristenUnie, die had een zit verlen. En daarmee had de nou zittende coalitie, is die meerderheid kwijt. Ik denk dat dat echt een belangrijke constatering is. Dus er krijgt een hele hoop politiek krachtenveld. En we maken maar eens even zien waar dat daar leidt, mevrouw Werkman. Okay. Van Maurik, tegen dank voor jouw reactie. ChristenUnie verliest. Ik weet net of wij nou naar Piet Adema gaan. Ik zie even naar rug dat hij in de studio zit. Ik zie hem zo net, maar ik denk eens krijg dat wij waarom gaan naar de studio naar Diana. Want er zijn weer uitslagen binnen en er zijn we zelfs nationaal heel erg benijd naar. Dantemadiel, dat is de gemeente dat we de uitslagen van hebben. De tweede partij bij de verkiezingen van de Tweede Kamer verliezen hier wie de PVV. Sjen wat de uitslagen nou brengen. Het CDA hier 29,9% van de stemmen in 2000 nou 26,3. 18,4% gaan naar de PvdA, 6,6 naar de VVD. Ik werd hetzelfde beeld verlies van CDA, PvdA en winst van VVD. FNP 11,6 nou 9,1% van de stem. De SP lichte groei daar van 6,3 naar 6,4. De ChristenUnie 15,6% van de stem verliest ik daar en GroenLinks het 3% van de stem kregen. Gaan we naar de rest. De PVV 9,9% van de stem krijgen die in Dantemadiel. Dat 59,3% van de mensen die het stemrecht hebben naar de stembus kwamen. Provinciaal Belang Friesland het 1,3% van de stem verliest daarmee. Partij van het Noorden verliest ik licht 0,2%. De 50PLUS partij komt maar 1,2% is daar op stemt in Dantemadiel. Vrienden Los 0,1% en D66 2,1% van de stem en daar dus ik wens. Dan Lemsterlaan. Makken bij de laatste verkiezings van de Tweede Kamer een ruk naar rechts. De VVD kregen de meeste stem en de PVV scoren maar liefst 14%. Hans van der Heijden is ik heel benijd naar deze uitslag nevens mij. De CDA 17,2%, PvdA 19,9%, VVD een groei daar 20,1%, hier 15,4% van de stem. FNP een lichte groei 4,4%. SP wie het 10,6 is nou 8,6%
8,4%. ChristenUnie, ik der verlies 4,3%. En liek hier ik weer winst van GroenLinks 3,3% van de stem. Dan dit listje, wat gebeurt er? PVV 11,4% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 3,5%. Partij voor het Noorden 0,3%. 50PLUS partij oorlogprocent. Vrienden los geen percentage. En D66 van 2,1% in 2000 naar 4,1% in 2011. En het opkomstcijfer in Lemsterland, ik werd heeg 7,1% heger als 4 jaar verlien. En dan komen we uit op een opkomstpercentage van 59,4%. Verrassend, Lemsterland? Nou, eigenlijk ja en nee. Ik had verwacht, omdat in Lemsterland de laatste resten communistisch Nederland zich bevonden. Dus een soort PVV-stemmers mogelijk? Dat mogelijk veel overloop naar de PVV plaatsvinden, maar dat laat dit beeld toch niet zien. Nee. Ze scoren wel iets hoger als we tot nog toe in Friesland zagen. Maar met 11,4 is het toch niks bijzonders. Net raar, nee. Een beetje het landelijke beeld. Ja, vind je nog verrassende uitslagen daar? In Lemsterland heb ik daar verder niks van kunnen constateren. Ik merk wel steeds meer dat verlies van het CDA, dat toch, laten we zeggen, overal meevalt. En overigens is dat waarschijnlijk ook meteen de verklaring voor het feit dat de winst voor de PVV, dat die wat tegenvalt. Ja, precies. Dus de mensen kunnen toch wel trouw onder partij hier in Friesland. Zeker in Friesland, ja, dat blijkt toch wel. We wijken, laten we zeggen, ten opzichte van de vorige de uitslag van 4 jaar geleden minder af als de rest van Nederland van de vorige uitslag afwijkt. Ja. Sjen, wat het provinciaal budgetje kin. Andries Bakker in het provinciehuis. Wat is het decisief is die? Ja, we kennen Sjen dat er nou zo'n 50% van de stemmen hier binnen is. Ljouwert en Smellingeland moeten zelf naar binnen komen. Nou, Ljouwert is altijd een PvdA-bolwerk West op nota. Maar laten we dat even moeten beschouwen. Dan kunnen we zeggen dat het CDA toch net met twijfel tussen de 8 of 9 zitten op nota. Maar dat er duidelijk 9 zitten op dit stuit binnenhelft. En dat de Partij van de Arbeid op overstier, dat klopt een beetje waarom naar het zien. Dus het lijkt een beetje waarom te gaan, dat verschil tussen de Partij van de Arbeid en het CDA. Maar wat ik direct zei, Ljouwert komt direct nog als Grutte Steert. En de Partij van de Arbeid heeft er altijd traditioneel een soort stemmen. Dus dat zullen we wel een groter verschil willen kennen. Wat ik heel aardig is, en dat zie ik bij Dantumodel, bij die verkiezing en bij de uitslag. Hier de Partij voor de Vrijheid 9,9% van de stemmen. De gien gejuich op, want alle PVV'ers die binnen maar een wedstrijd waren in de FNP, waar wordt de vierde partij van Friesland. De Partij van de Arbeid is de grootste, daar hoeven we net meer over te twijfelen. CDA wordt nummer 2. VVD consolideert er maar 6 of zo zitten in de Steert als derde partij. Maar dan, of de FNP of de PVV wordt de grootste. Dan is die 9,9% in Dantumodel, maar de Wester 1 erbij is wel heel cruciaal. Want daarmee winnen ze weer op de FNP die 9,1% heeft. Dus dat wordt nog een wedstrijd binnen een wedstrijd. Maar verst hier dat Ljouwert en Smellingeland, dat geldt vanzelf echt een duidelijk beeld. Maar de Partij van de Arbeid verliest het minst, is daar toch de grote winnaar. Dat mag ik op dit tijd wel concluderen. Ik zie naast Piet Adema, nu nog deputaire voor de ChristenUnie. Ook een partij die het verliest van Jon Adema. Ja, als je zoekt naar het totale beeld, dan komt het wel dat de ChristenUnie verliest, het CDA verliest. Dus het is een slag voor de christelijke politiek. En dat is ook niet zo spietig. Hoe komt die jongen? Die komt best goed aan. Wij proberen om een hele uitgesproken christelijke campagne te vieren. Daar ben ik bord op onsprutsen dat het meest niet onsprutst. Als ik zie naar hoe het stemgedrag soms is, dan denk ik dat wij als christelijke partijen toch onder PVV verlen hebben. Dat zul je bij in Dantumodel. Ja, Dantumodel is een plak. Hè, wat wij wat meer dan gemiddeld verliezen en wat de PVV meer dan gemiddeld wint. Nou, dat is heel duidelijk. Nou, dat is natuurlijk heel spietig. En ja, de vraag is, wat moet je dan doen als christelijke partij? Nou, wat ik net van plan ben, ik er maar helder in wezen, is dicht in de PVV onschurken om die mensen binnenboord te houden. Zo, ik had er moeite mee dat christenen vervolgen worden in islamitische landen. Ik had er moeite mee en dat obligeren dat kerken sluiten en dat moskeeën hier beneden. Maar ik ben net van plan om moslims in Nederland als tweederangs burgers aan te merken. En slaan de PVV dat doet, ga ik helemaal geen behoefte om aan te schurken in gedachtegoed van de PVV. En snap ik misschien een aantal kiezers gewoon net die toch die stap meidje. Wat ben je op teleurgesteld dan?
Nou ja, ik ben gewoon teleurgesteld. Wat wel een lichtpuntje is dat staat ik in Oceanoosjoch, maar we kennen van alles gebeuren voor jongen, want er maar een paar belangrijke gemeenten binnenkomen. Maar het lijkt er een beetje op dat wij een beetje afwijken van het landelijk beeld, dat we iets minder verlenen hadden dan landelijk de ChristenUnie. Nou, dat had toch misschien mij het werk wat ik daar dan in dien had als deputaire en de positie van de ChristenUnie in het college had er misschien te mij zien horen. Nou, dat is dan een beetje winst. Maar ja, we zullen toch goed een werkje maken om dit weer te herstellen. Dus is het al voor jou die werk als deputaire? Het is goed, denk ik. Nou, dat weet ik net. Wij moeten eerst maar zo rustig zien wat de definitieve uitslag wordt. Want ik had een zetelverdeling en het goed jongen. Het zou best eens wijzen kennen dat ondanks het feit dat we wat verliezen, dat we toch die tredder zit binnen horen. Dat betekent dus dat wij in steden op hetzelfde niveau blowen. Verleden keer weer interessant met treien zitten. Dus waarom zullen we het nou net wijzen? Maar laten we dat maar even rustig houden. Het is nog juist zoals een betierde bij jou, maar het is al betierd bij Mianne. Maar toch, de totale uitslag. Maar we eerst echt ouderwetsje om een totaalbeeld te krijgen. Om onze mind op te meten. En dan is de van, nou ja, wat zijn dan mogelijkheden voor een college? Hou je er in de achterholle rekken mee? Want je hebt jou hier toch bevlogen onder de gang geweest. En dan zou het wel eens die wezen kunnen. Ja, voorlopig ging ik er net vanuit. Ik hou altijd mooi aan dat ik graag terug wil. Het met je gunt worden, het met je in de eerste plek gunt worden door de kiezers. Nou, dat mag we even zien hoe dat uitpakt met de zitten. Dan maar we